Ja, maar ik heb natuurlijk een praatdag samen. Ik ga in gym, man. Maar dat is nogal, soms lijkt nogal cute samen. Maar anyway, gaan we met dat water, want je lust kan droog. Ja, die lijken mensen toch op een nast. Wow. En nou als jij hier komt zitten. Kom, hoor hier. Heb ik eens iets zeggen? Wat wil je mee zeggen? Dan jij. Ons weet je van je verleden niet. Van wat praat je? Jij bent ons van waaraf kom je en wat heb je gemaakt in je verleden. Nee. Nou, wil je hier in ons huis komt zitten. Vind je ons schuldig houden? Sharial, Van wat vat je mijn broer? Sharial, praat toch net straight. Praat net straight, van ik weet niet van wat je praat. Wij genoeg. Jij denkt zeker ons weet niet dat jij mijn godje geweest bent. Jij denkt zeker ons weet niet dat jij, eindelijk jij, vind je verkoop. Zo, je gaat nu niks zien. Je gaat nu net niks zien. Sharial, ik als je weer wat. Worry. Oh, want jij mijn broer ziek maakt. Ha? Want je mijn broer ziek maakt. En kijk, als mijn broer nou hier komt, dan ga ik mijn broer zeggen. Wie en wat is gay? Wat is type persoon is gay? Sharial, mensen kijken altijd op iemand zijn verleden niet. Je weet niet hoe heb ik daar uitgekomen. Worry, kijk je. Zeg je dat broer van mij? Als mijn broer. En als hij hier aankomt, dan ga ik mijn broer zeggen. Dan ga ik mijn broer zeggen. Je stout. Ik denk het is maar beter als ik loop. Nou, waar gaat hij aan? Hoe komt op ze? Nee, maar hoe kan je nog mij vragen? Jij moet eens weten hoe ik mevrouw ben. Yo, nou. Je moet al weer iets snacks zijn. Nou, maar wat ga ik niet zeggen? Je is aan een lelijke lava muziek in jij. Maar anyways, nog en dan kijk je. Je moet je die tijd gooien met je braako, met zo'n. En je kent me sushi. Je is zoals anti-bekkies goed. Je lijkt mensen goed tafel. Je moet je uitgooien, hè. Alsjeblieft. Ah, die kunnen ze in zo'n lijn nemen. Wat gaat die? Kom slaan elkaar goed chappen. Cool, man. Yo, die phone leed dan ook niet, ja. Zo. Ja. Oxe, verder bravo. Je hoort me. Ai, Verder dog. ai, rustig, man. Je kan. Nee man, dat is nou maar nu lekker. Cool, nee. Ik is de jong, kom de klaar mee, bro. Ish, is mijn tanden story, man. Arram mijn broer, je liggen af met broer lekker. Bro, dat die kan was hier bij mij. Ja. Je gaat naar alle water. Ze niet in distantie op zijn bounce op. Ja, Arram mijn broer, ken je dat komt te zeggen? Kijk niet voor je mijn broer. Hier is rumors wat in de straat en al ken je mijn broer. Wat dan, man? Om hem te zeggen, hoe ze mijn broer verleden jaren. Hij kan het kak aangevangen naar verleden mijn broer. Bro, ik is bewust van hij goed. Hey, Ja. ik is wijs van hij goed. Ja, Arram mijn broer, je moet zeker sterk oud te wezen, je kan hij shit draaien mijn Bro, broer. kijk, die andere ding is mijn man, kijk je nu aan die kinderen verleden. Hij was het allemaal in leven maakt fouten. Dat is zo, Niemand is perfect. Zo kijk nu voor wie ze nou eindelijk is. Oh, mijn broer, nee, maar ik verteer mijn broer. Vang ons man. Dat is zo wat. Nou, Yes. Ik is baie lief vir Roos. Maar sy suster wil nie eens moet samen zijn. Ek weet nie hoekom word mense verlede altyd voorgegooi by elke situasie nie. Ek kan nie sonder hom nie.
Maar ek wens ek was nie die persoon gewees nie. Moet ek verder gaan? Of moet ek nie? Ek dink is maar vir die beste. Want ek kan Roos mekaar maar los. Want ek wil nie tussen hy en sy suster se verhouding gaan nie. Hallo. Wil jy toch later by my kom? Ja, dat is iets wat ik wil zeggen. Oké. Ciao. Nou, as jy nou nog hier. Net dat jy daar geloop. Je lijkt zo lief. Aish, but anyways, gaan we nou zo uitgooien, man. Ik heb een nummer van je man, zie je. Maar zo maar nog klaar zo, man. Hij is klein ding, man. Nee, wel. Puta, nou kijk je nou van waar jy toe gebruik. Nou, maar hoe is je net gebeld? Je zei ze moet een paar op keer en hoor wat gaat dan. Dat is al. Ja. Puta maar hoor, jy moet nou nie sê ek wil nou inmeng by jou goed of wat dan nie. Maar ek wil nou eerlijk wees met jou. Kijk, die Mary is nog vir jou nie, man. Hallo, kijk, je luister je. Al je het mee bezig is. Dat is de snack en say. Die jou goed. Mind your own business, man. Gaan aan, as jy wil siek raak. Gaan aan. Carry on. Sharp check weer. Die rede hoekom ek net toe geloop het sonder om jou te sê. That's actually iets wat ek wil sê. Waaroor gaan dit? Ek dink hierdie besigheid van ek en jy sal uitwerk. Oh, hoekom? Is daar rede? Ek het 'n verlede. En ek wil nie my verlede laat jy nou daaronder moet lê as gevolg van die ding wat ek gedoen het in die pas. Kijk, die ding is, ek is al bewus van jou verlede. En ek het al verby dit tikkie. Ek fokus nou op wie jy nou is. Dis hoekom ek is nog steeds saam. Maar ek dink nie dit sal werk nie. Hoe kom jy? Wat gaan eintlik? Daar is iets wat jy my wil sê, man. Nee, daar is hy. Daar is. Wees eerlik met my, Amelia. Jou suster wil nie eens met saam is. Gedink wees hy. Wat sê jy weer gesê? Sy het my 'n paar goed vertel van my verlede en ek kan net nie en ek wil nie hê jy moet so voel oor my nie. Jy en my susters moet saam. Ek en jy is in 'n verhouding. Jy maak my happy en ek kan met dit wat my happy maak. Ek is die vir jou, Amelia. Ek smaak jou nie verloor terwyl van my suster. Maar ek wil ook nie in die pad staan nie. Los va. Is tussen ek en jy. Kom werk ek en jy aan die ding. So jy besluit nou om saam met my te wees. Ja, maar jy maak my happy, Amelia. Regtig. Ek sê eerlik.